ligt aan de horizon voor schaaphouders. Na een lange periode van onzekerheid is er eindelijk een vaccin tegen blauwtongvirus. Twee maanden geleden leefde de angst voor het blauwtongvirus massaal onder schaaphouders binnen de regio. Sinds eind april is er eindelijk een vaccin tegen blauwtong en nu worden de eerste schapen dus ingeënt. Kinderboerderij Hof van Kaartje is ook al druk bezig met het regelen van het vaccin. Aanstaande maandag worden hier de eerste schapen ingeënt tegen het blauwtongvirus. Antoon Laurent sprak over zijn 18 schapen, de kinderboerderij en wat voor invloed het blauwtongvirus en virussen in het algemeen hebben op de kinderboerderij. Voor de meeste mensen, die hele schapen, is heel belangrijk en voor ons ook wel. Maar wij zitten in een gebied waar nog heel weinig blauwtong of is. Laurent vertelt dat blauwtong voornamelijk gesignaleerd wordt in andere provincies en er daarom voor gekozen is om in het westen van Nederland te beginnen met het vaccineren van de schapen. Hierdoor is hij maandag pas aan de beurt met zijn dieren. Gelukkig hebben zijn schapen nog niet geleden onder het blauwtongvirus. Nee, daar hebben we nog niks mee te maken gehad. Dat is het gebied van Noord- en Zuid-Holland en Utrecht. Vroeger had hij wel meer last van virus onder zijn dieren. Niet alleen zijn schapen moesten er toen aan geloven. Bij de varkens en bij de koeien, maar dat is alweer zo lang geleden. En lang geleden kan het inderdaad zijn, want Laurent heeft al ongeveer 20 jaar zijn kinderboerderij Hof van Kaartje in Wijchen. De dieren die toen slachtoffer waren van verschillende virussen, werden uiteindelijk ook ingeënt. Voor mondenkloos en voor varkenspest en voor de andere ziektes van de varkens, ook influenza. Nu hoopt Antoon Laurent vooral dat zijn schapen door het vaccin blauwtong bespaard blijven. Ze zijn al jaren bezig geweest met het vaccin te ontwikkelen. Maar dat is nu over eind mei is erbij gekomen, dus dat mag dat weer. Nou, of dat kan nou, zo is het. Er gaat nu een einde komen aan het blauwtongvirus in Nederland. Het virus dat in september 2023 uitbrak, kan nu eindelijk bestreden worden met een vaccinatie voor de honderden schapen die eronder lijden. Gelukkig ontspringen de schapen van kinderboerderij Hof van Kaartje de dans en zijn ze vanaf maandag goed beschermd. De inspectie Leefomgeving en Transport gaat de schipbreuk van afgelopen woensdag in Deest niet verder onderzoeken. Alle papieren van de schipper en het schip zijn in orde en de maatschappelijke impact van het ongeluk is klein. Wel ziet de inspectie erop toe dat het schip niet zomaar weer het water opkomt. Door het besluit van de inspectie om geen nader onderzoek te doen, zal vermoedelijk nooit duidelijk worden wat er afgelopen woensdag precies misging bij het laden van het binnenvaartschip. Het schip knakte in tweeën, zonk vrijwel volledig en ligt nog steeds in de voorhaven tussen Deest en Winse. De gemeente Overbetuwe gaat in en rond de Dorpsstraat in Elst een aantal aanpassingen doorvoeren om vooral de veiligheid van de fietsers te verbeteren. Er komen witte stippellijnen om de fietsstroken te markeren en er komt een verbod voor vrachtverkeer op donderdag en zaterdag. Daarnaast wordt het verkeer niet meer via de Dorpsstraat naar de parkeerterreinen in het centrum geleid. De eerste twee maatregelen gelden voor een proefperiode van ongeveer 1 jaar. De gemeente gebruikt die tijd om te kijken of de maatregelen de gewenste extra veiligheid opleveren. Het is volop lente en dus is ook het moestuinseizoen begonnen. Het moestuinproject Lokaal Talent uit Beuningen organiseert een project met vrijwilligers. Hiermee hopen ze eenzaamheid te verkleinen in de gemeente. Een deel van de opbrengst gaat naar de vrijwilligers, maar ook leveren zij verse groenten en kruiden aan de voedselbank. Nou, wij hebben een braakstuk grond, zeg maar, wat bij de hotspot ligt aan het Rijsveld 4 in Beuningen. Dat is Stichting Perspectief. Dat hebben wij nu omgebouwd tot basis voor een tuin. En de mensen die in de tuin werken, die kunnen dan alle producten wat oplevert in de tuin, kunnen ze zelf meenemen. En wat er over is, dat gaat naar de voedselbank toe. Dit is Lokaal Talent en dat is een onderdeel van Stichting Perspectief. En het is voor mensen tussen 25 en 60 jaar om samen te komen eigenlijk. Dat is onderzoek dus naar gedaan in Beuningen. Mensen tussen de 25 en 60 jaar die zijn het meest, of zijn eens, zijn heel veel al eenzaam, zeg maar. Die weten niet zo heel goed wat ze moeten doen met hun besteding. En de senioren, daar is heel veel voor te doen in Beuningen. Er zijn echt dagbestedingen, leuke dingen, bingo, noem op, allerlei activiteiten. Maar die groep daaronder, zeg maar, niet. Dan heb je daaronder zitten weer de jongeren, die kunnen hier ook wel weer terecht. Daar gaan we weer activiteiten mee doen. Maar dus op de dinsdagmiddag hebben we dus hier van allerlei groepjes zitten, onder de moestuin,
club, nieuwe mensen leren kennen. Allerlei diverse groepjes, zeg maar. Om mensen, om samen leuke dingen te doen eigenlijk. Achter mij ligt het braakstukje land nu. Dat is al wel gereed voor bebouwing, zeg maar. Alleen de coördinator die maakt een plan van, we gaan nu een kastje opzetten. We gaan zaadjes planten, we gaan aardappels poten. En daar hebben we sowieso wat mensen voor nodig. Helaas hadden we vorig jaar niet zo heel veel vrijwilligersmedewerkers, zeg maar, die bereid waren om te komen helpen. De dinsdag konden niet of whatever. En dus nu zijn we eigenlijk wel op zoek naar nieuwe vrijwilligers. Het project is dan ook een mooie plek om elkaar te ontmoeten. Omdat het voor mij gewoon een manier is om mensen te leren kennen en om ook mijn kwaliteiten in te zetten. Om nuttig werk te gaan doen, omdat ik in de maatschappij niet meer gewoon een reguliere baan kan uitvoeren. Vind ik het gewoon fijn om toch iets te kunnen doen voor de maatschappij en met mensen in contact te komen. De pilot met de stadshopper in de binnenstad van Nijmegen loopt goed. Na een verlenging van het project in maart zal het busje nog zeker tot 1 juli iedere 10 minuten de haltes aandoen. Elke keer kunnen er maximaal 4 passagiers binnen het centrum worden vervoerd. De animo is met ruim 30 mensen per dag nog niet wat het moet zijn. Maar de gemeente heeft goede hoop en ziet de bekendheid al toenemen. Ook wij rijden een rondje mee. Elke dag stappen er nog mensen in die zeggen, ik zie jullie zo vaak rijden en nou ga ik een keer mee. En iedereen die instapt en die meerijdt, die wordt enthousiast. Meestal zien we die ook terug. We hadden in het begin echt heel weinig mensen. Dan was je al blij als je 5 mensen op een dag had. Omdat het nog bekend moest worden. Maar op het moment hebben we gemiddeld zo per busje zo'n 30 mensen per dag, zeker wel. Nu er steeds meer mensen gebruik maken van de stadshopper, heeft de gemeente Nijmegen besloten om de proef te verlengen. Wij willen graag kijken, nu we hem ook wat meer in de warme maanden verlengen, of er meer mensen gebruik van gaan maken. We hebben een aantal wijzigingen doorgevoerd in de winter, waarvan we nu benieuwd zijn of hij daardoor meer mensen trekt. Dus de route is net wat korter geworden, waardoor je minder lang hoeft te wachten. En dat zijn eigenlijk 2 belangrijke redenen waarom we willen verlengen. 1 april, we hebben dus een verlenging, hè, want het zou maar een halfjaartje zijn. Maar aangezien er natuurlijk toch wel steeds meer mensen gebruik van maken. En de gemeente heeft toch nog gedacht van we maken nog 3 maanden erbij. Station, plein 44, Grote Markt. Dat zijn echt de meest gebruikte haltes. En de minst gebruikte is die bij de Albert Heijn, bij het oude postkantoor. De stadshopper rijdt de komende maanden nog in het centrum van de stad. De proef duurt nog tot 1 juli. Nou, de proef eindigt dus zometeen op 1 juli. En wij gaan dan evalueren of het een goede aanvulling zou kunnen zijn. En dan komt hij dus niet meteen terug. Maar als we dat later willen, dan gaan we dat ook in de afspraken die we met het openbaar vervoer maken, gaan we dat erbij betrekken. Dan kijken we weer even naar de berichten op de sociale media. Met het Hemelvaartweekend voor de deur zijn er natuurlijk weer allerlei activiteiten in de regio. Zo zet Into Nijmegen op Instagram een aantal festivals op een rij die er in de stad te doen zijn. Zo vinden de festivals Fiber en Subcultuur Hemelvaart plaats. Vrijdag is er nog een extra editie van het Iconic Festival. En zaterdag mogen de voetjes weer van de vloer tijdens het zusje van Debbie Festival. Naast festivals staat Hemelvaart natuurlijk vooral in het teken van verschillende markten en braderieën. In Museumpark Orientalis in Heilig Landstichting is er wel een bijzondere markt. Namelijk een ambachtsmarkt. In de Romeinse straat zijn er allerlei ambachtslieden te vinden die daar hun kunsten vertonen. Zo zijn er pottenbakkers, mandenmakers, wijnmakers en nog veel meer. En in de Nijmeegse Stevenskerk is er weer een vinyl- en cd-markt georganiseerd door platenzaak De Waaghals. Op zaterdag en zondag kun je weer rondsnuffelen tussen de tweedehands platen, cd's, dvd's, boeken en hi-fi apparatuur. Daarnaast zijn er ook live optredens en een mini-expositie. En dan nog het weer. Daar valt eigenlijk niet heel veel meer over te zeggen dan dat er een mooi zonnig hemelvaartweekend voor de deur staat. Morgenochtend tijdens de traditionele dauwtrappen kan het zijn dat we met wat mistbanken te maken hebben. In de loop van de ochtend trekt die mist weer weg en is er volop ruimte voor de zon. Het wordt een stralende lentedag bij een temperatuur van zo'n 20 graden. Ook de dagen erna blijft het droog en zonnig en loopt het kwik zelfs nog wat verder op. Vrijdag richting zo'n 21 à 22 graden. Op zaterdag en zondag kan het zelfs 24, lokaal 25 graden worden. Ook in de nieuwe week blijft het kwik op aangename waarde uitkomen, maar wordt het ook weer wisselvalliger. Tot zover het RN7 regio nieuws van woensdag 8 mei.
Het laatste nieuws volg je uiteraard via onze website en app. Morgen zijn we er niet vanwege Hemelvaartsdag, maar vrijdag zijn we uiteraard weer bij je terug. Dan zijn we onder meer aanwezig bij het vierdaagse openingsfestival van het nieuwe dorpshart van Heteren. Graag tot dan!